Hij is een gangster. Voor hoeveel jaren. Het was nog nooit gestikt of geschikt. Weet je hoe kom? Mijn naam is niet Marco Minis. Ik is 35 jaar oud. Oorspronkelijk van Mosselbaai. Sinti? Die most wanted. Man was jong, kan man dommige dat man doen, niemand van hem gelijk zien. Allemaal dat man het zag. Maar man zo niet later. Die, RBN, Ubaner, de afskorting van Maruban. Maruban is erover. Het is je historie. Hij is geboren in 36. Zij zien dat je komen in kamers in Tolta. En als je ons nooit, ons eigen weer ons niet slecht. Ze komen je eerst weer binnen, volle haar, volle verstand. Komt in die kampen. Ze krijgen verschillende afdelingen. Ze krijgen die kakeling, ze krijgen manschap, ze krijgen schoolmeester. Ze krijgen opleiding wat jullie militaire op basis, ze krijgen man wat kleren maken. Ze krijgen man wat wil wees, hoe je discipline hebt, ze krijgen man wat je presenteert. Dan krijg je een vlag van toe. Wat veel, die krijgen hospitaal, die krijgen inspector. Die man met die zaken nog zoekt. Dan krijg je voor die pijp, dat is die dochter. En dan kijk je die fit is voor die werken, patiënt toont. Die ma is een baby zien. Raak goed, met een enkel ouwe. Zo naar pa, ik heb visa gegeven van hem. Die ma was altijd daar om mee bij te staan. Maar die payback, die kijkt ook uit hier maar en betrokken raakt bij Kingse gezond. Ik zo terugdenken aan mijn dingen. Het was niet lekker nu om maar zo te zien. Tranen naar oor. Mijn ander wonen zijn wazakkantjes. Als ik op de straat kom, moet mij doen laten. Als ik in huis kom, is ik een engel. De straat kom, is ik het duivel. Somtijds, de man dingen gaat doen. Iemand is in huis gevat. Hij heeft dingen hartstier gemaakt. Hij geld gevat. Hij laatste wat ze gaat het. Maar nog steeds me vergeven. En me bijgestaan. Die chomies was niet daar voor die nice time. Maar voor die hartstier tijd. In die bijstand was hij altijd daar, of in of uit. Ze had voeten stukken gehaald op me. Kinders gemaakt. Ik heb gewerkt, ik heb voor gezorgd. Maar ik die gekomen, was harde tijden. Was niet wat ik het op dromen gehad. Niet wat ik, maar gespijt het. Of iedereen wil, die dan gedaan het. Maar het is dat we maar hier op de straat, samen maar kopen. Ons wie dat als mensen, ik eigen problemen niet willen. Wat het gewoon komt, maar allemaal aan pieren die we zeggen. Van ons aan ons op, van ons zeep ons dood, van ons gebruik drugs. Zo gaan die dingen aan. Hoe, in jouw experience, hoe is het bij jou met gangster te wees? Ook kan je een hele muur te wees. Ze zien, die tijd dat ik niet gangster was, ik was geen respect. Jongens zitten me geboelie. Afdan dat ik op bij ben, man kan me nog niet staan nie man. Zo al, dat ik betrokken begin raak. En die gaming klim, en gangsterisme, en schoolerisme, en het achterkom, wat er hier aangaan. Dat ik zie ik word gerespect. Toen vat ik oor aan. En toen zei ik wel, dat ik nooit gebeurd wat is de prijs van gangsterisme. Als iemand doet dan is hij dood, of is hij tong. Van ons gaan jong dood. Van ons gaan jong tong toe. Van ons verloren onze ogen als niet tonkers. Die gaan ze niet laten, dat is het te laat. Dan krijg je die mellen die pokkerieën. Die staan in de rol. Om die paard terug te vatten. Dan krijg je die zet. Zelfs die magistraat doen de straf. Dat je het verkeerd doet in kampen. Dan krijg je die babalang voor de goed te schrijven. En dan krijg je de man, slaat boos je door de grond. En Shelly, wat daar weer. Dat is de bloedonde. En die taak is ik ook blij gewoon. In die pijp. Bij goede pijp en die raken ze zijn toon daar en die raakt paard. Dan krijg je wet en ze krijgen werk. Wat je moet toepassen. En als je die dat toepassen, dan wordt hij teruggewoon geslaan.
baie dink is lekker. Die tyd as jy Frans is, wonder jy wat gaan dit hy mense se kamp. Hy's 'n kwaai man, maar as jy daar kom, dan wen jy weer terug. Ek was maar Frans. Van wat jou behoort en allemaal. Van ons sê, vertellen wat die baas lê vertellen. So, as ek sê, die is my geld, dan lig ek. Die behoort aan my, of werk, ons kyk die dingen op school en doen. Het behoort aan de organisatie. Als ik kom in een pak toak, ik heb een zoeken niet terug. Als je een pak toak iemand, zij moet een pak toak opspelen. Dan noemen ze dan van kapula. Geld wat naar zeker pikken toe gaan en kolen. Om een ring te krijgen die nummer, moet je opwerken met nummer en kroon. Hij keren wordt ons gebrainwashed. Omdat dan ons groeien, nee? En een man, dat ons is kind, die pauw, die prikkelen. Maar als je praat van die Heere bij me, dan is het vertellen, niet praat van die Heere bij mij, niet praat van die benen, die pauw. Maar ik heb nog nooit in die pauw gemeten. Ik ken niet die pauw niet. Als ik 10 geboeid is, dan krijg ik 10, dan krijg ik die 12 staan. Maar mijn 6, weet je, mijn 6 werken, veel opgang is in meer. Ik heb vast in de, ik is bereid om te naar daar. Maar hier, ben ik 10 geboeid, zo check ik bij de 10. Maar sommige keren bier het zo, aan die tronk. Dus moest nog wel Frans, en vroeg opstaan. Toilet schoonmaak. Hij moest die over water en hij moest die over bakken was. En ik was moe van dat ook nog. Zien zij? En dan geef je kousen, uitgedokte pilletjes, kleine klapilletjes, we vangen ze verbrand. Dan ween ze jaren. En dan ga ik ook in van die mensen raak. En ik dacht dat ik in raak. Dan word je ook aan anderen kunnen beraad van. Dan wordt zij ook iets werk dat ook nooit gewerkt is. Maar kom ik zeker, dat zit je moeten weten. Ons allemaal zo gaan samen doen. Maar als die kap komt, dan sprang er zo uit die pinnik in. Dan moet ze hier staan. Zo per oe in elke staan, pas hij doen laten. Hij is wanneer die boven die tijd in wou. Hij is een fake bro. Je geloof is zo bro. Sommige keren bier het zo. Zij zeer, is een pondo. De geloven heel. Maar ze rustig. Maar ze weet net van een pondo af. Omdat dan, zij is niet in Jinta geboren. Je vertelt, ze heeft mij gedacht, ze is in Jinta geboren. Ah, 1824. Die mensen is lang al dood, man. En vandaag ze lijkt is. Zo homo jellen. Een 6, 7, 8. Kom. Van sommige bendes. Maar ze breekt die Westland van die nummer. Die nummer is, als je daar op zijn school is, dan krijg je schuld van een gangster, een bende. Een gangster is iemand van American. Dat is je waai, met elkaar doodschiet. Een bende is een man wat zeker maakt dat de gemeenschap is veilig. Kinders is veilig. Mensen geloven ballen wel. Ja, op die andere mensen. Deze wetslijnen zijn oprechter. Zoals destijds. Heeft Mandela opgestaan voor een recht. Heeft bekleed voor een recht. Voor freedom. Maar vandaag ze binnen, dan wordt het bekleden. Ja? Wow, unjas, wie je wachten, wie dat, wie is de kracht. Zij die klagen dat je komt bij die bendes, man. Onze organisatie, die INC, die DA, IFF. Onze organisatie, het gestig is. Dat is zekere dingen wat je moet toepassen. Dat wil ik niet zeggen. Het zijn nummer is een kwaai man. I was a fool to follow fools, but now fools follow me. Maar ik zei op je, ik kom elke dag door een school te loeren de tuin. Jij, en dan kom je tot mij. Zeg ik bij deze lekker boordkost rijst, attackvals en vlees. Groene tuin zoals ik een krap in de ijskast. Maar ik kan kost warm als ik een team zoals ik wil. Je kan lopen zoals ik wil. Maar niet tronk, kan ik zeggen. Je man zit elektrisch. Een roltolenpampuur, soepje aan de pas en een primsjeepje. En een stukje groenzeep om je kleren te passen.
Ik wil eens praten. Hij is nog niks. Dan moet ze in ik krijg inlaken. Om een koei te gooien, dan krijg je skitty. Ja, dat komt beren. En die selecties. En nog ook beren als skit laken om oor te gooien. Dat doe niet steek. Maar je steekt ook die dan. En weet je hoe koud is het? Maar dan komen we op bij die koos. De ochtend, 7 uur tot 8 uur, hier zijn je pap. Je op die pap, je liep op die suiker. Op je groot liep op suiker in, man. Dat is niet ding, nee. Ja. Dus ik heb die zo met blauw liepeltje. Dat hij kop nog een veel trappen. Hij wil heel smokkelen. Hij maakt hem nat, dan gooi je het thuis, dat breinstreep per uur. Ze kan niet kalen. Dan gaan ze bij die melkpot. Ik denk dat is beest meer. Kain, kina, spuier meer, dan gemaakt met water of flauw. Hij had ook een pot flauw Java's ook. Koffie. Ik denk, als je lekker zoet is een Peru. Ik weet, ik heb je maas geweest. Dan komen ze bij je koos. Het is zo hongerig. Een dagpak zijn, 5 millies. Met groente en vlees gemengd. Morgen is die jouw nu. En hij is 2 uur in de middag. Dan moet je van 2 uur in de middag tot morgenochtend 4 uur of 8 uur toe. Om 4 maaltijd te krijgen. Daar komt het in. Sommige mannen worden gereikt voor kost. Sommige mannen worden gemolesteerd voor toa. Want ze kan niet staan. Het is allemaal dezelfde. Allemaal dezelfde eten voor moen. Allemaal dezelfde sterke. Sommige van die mannen klim af van de manwalen, verloren manwalen kan terwille van zulke dingen. Het baat is, ze willen oudjes zien. Maar die daar komt, daar ze nu sterren binnen. Daar gaan we zien wie is die man, wie is die vrouw. En hij je van die jeugd vandaag. Hij het dromen zien om een politieman te raken of om een lawyer te raken. Aan die man vragen over, nou ik wil weten dat iemand organiseert nappies. Hij zegt, ik wil ook zoet sapje. En dan ik weet ja, waar we hebben mijn lijkjes. Zullen we bier. Waar je dat inlaat, transpijtjes. Maar dat is spijt kom uit te gaan. Maar dat is zeker en zeker. Je zit voor te komen. Als je komt in die gevangenis de eerste keer. Het is niet binden, als noem het de Frans. Je was die middelvrouw. Dan je lekker een paar Nike's aan. Een lekker topje aan. Je wordt geropt met het. Van deze Frans, het is in. Zo zijn we nog besluit. Als je terugkomt, 6, 7 en 8. Waar wordt je wees? Want zij, als het maar leidtaas, een stoonjaat is of een stok is. Zo, die wordt op een plek gezet als een gras in het draad. Dan krijg je het 2 zie, het 2 is en het 2 in. Die 2 zie is voor Rubaner. Die 2 in is voor de Hollander. Die 2 is voor 28. Zo, je kan kiezen wat je moet maken. Zo ik heb de kiezer gemaakt om die 2 zie te vatten om ze single binnen te raken. Die, als ze volle bewijzen gaan zondag. Sa binda van 20, ik jou. Die, als je die kan waar ik bewoord, 2, 6. Ik altijd zeg, speel kom altijd te laat. Sommige keren, dan zijn niet voor de denken. De zien niet, die verkeerde kant, die zien niet die kwaai kant, maar ze willen oudjes. Als ik begrijp het, wat er heel aangaan bij die bendes, dat is betrokken bij die bendeactiviteiten. Van hoeveel jaren heb ik al verloren, van mijn leven, mijn jong leven. Van de auto was ik niet tronk. Dan ga ik tot 21 jaar, ik was jong tronk, toen kom ik. Dus ik al 22 jaar oud. Zien ze. En, als ik kies hem gaat ik uitgekomen. En dan dien ik geweten wat ik vandaag weet. Hoe het gaat onder elkaar. Appel, die was zo brainwash bij. En dan beloven die man niet steren. De omkom van die bom. Dan staan ze met je hand. Zie, in je gat. Gaan ze pokken brozen. Brozen ze aan. Ze kan honger als je buiten. Je broeken om een uur zakken. Hij zal wel zeggen, broer, kom maar maken wat tuk bij.
Dan ga je zo zeggen, zo na nog wat tingen van een brood. Hij wil zien hoe lijkt het daar, koud. Misschien veel lijkt het pas genoeg. Hij zei, ijders, je wil versterkt moet raks. Hij zei, ijders wil je een besaam en het dingen doen. Hij zou nooit een positieve resultaat komen. Of, bij broer, waar is je niks staat, waar is je niks ziet. Geen naman is hoe spaan dan niet. Noem maar eens niet. Maar kom op de realiteit. Dan zit hij fokkolie. Uit 100% tijd van binders. Kan 80% licentie krijgen. Maar als het ook komt bij die binders die we tekenen, dan zie je die hond. Dan zie je dat ding. Maar als je vraagt over om te brief te lezen, dan roep je over broer. Heeft je gezien hoe teken van schrijven, dan moet zij voor me lezen. Hij weet niet wat daar staat. Zij leest nou voor hem. Als ik niet die kant gaat het om mijn droom te voltooien. Ja, man wil ook maar looien geweest. Het is ooit geweest. Ik heb spijt vandaag. Partij keer is in een goede doel, partij keer is een slechte doel. Partij keer protecten je. Keer zieke dingen in je familie. Je familie wordt ook partij keer het ziek omdat je bent, je zijn dood. Maar dat baat is in dood, kan je in die taal praten. Je ziet is die man, die zo vrouw weet je is. Als je vrouw wat is zo nou wat blij zijn, dan weet je wat je adres is. Maar dan noem het, je chico. Hoe goed is elkaar? Hoe is er psychose? Maar ze moet kijken. En als je die nog moet betalen. Je betaalt op een slags luka, ja. Maar niet hier vandaag. Je betaalt, jongens, je komt bij die boer, of zoek een werk. Je kan niet werken, je is een bent, je is een noem. Die boer moet zitten daar zien, maar lang gras gewoon. Kan ik zoeken aan. Ha? Alles je, wat betaal je nog maar? Die nummer die mij nog nooit de 10 zin gegeven. Ah, wat heb je gegeven? Als om Tijlo, ja. Als je om Tijlo maakt voor. Kijk, wat ik al verloren. Nee, liever. Als ik je wil kan terugdraaien. Niet om mijn verkeren, doen laten te kan afkatten. Dat heb ik gedaan. Om Pieter Menten, maar nooit te laat. Allemaal maken we het. Amul laat u droom. Wie is om een binden of een tongvoer te wezen? Als je moet weten. Dan liever aan stil staan. Wat gaan ze hier naar wat kan ik hier naar voren met jou? Dus als ik vraag mijn pa, hoe was ik in 2 jaar dan? Ja, ik had al je verkocht te zeggen. En de blikkieren gekeken. Een tongkoek gemaakt voor me. Hoeveel met de tongkoek. Update spinabotten. Water, koekjes en suiker. Roos van de ijskast, waar is de ijskast nog mee kooi? Dan moet je even in de tijd. Als je bij juvenile is, dan moet je nog een twak en je hoort erop. Dan moet je toek. Om te survive. Dan zie je hoe je dat leuk krijgt, moet je twak. Op je juvenile staat je wat je kan doen. Je kan je maar in een paar gelijk. Je komt op je joods. Je goed spangen. Je haalt de stroom oor bij de goed dronken. En je krijgt een beetje dagen. Want je wil koeltje maken, ze voelt pook. Nou wil je weten wat is pook. Pook is dan zo opdruk. En je trok hem weer terug in. Daarom moet je maar aankappen zo wijn. Maar je ziet alles net, dat niet dat je maar zelf wat er vat. Vandaag de tijd is fouten. Dat die mannen opdruk voor zo wijn. Zo, mannen. Hij denkt dat hij praat van een zoekpoint jong. Kijk maar aan hoe staan. Dat weet je zo niet. Jongman. Voltooien spoelen van. Saya ni deng. Kaya berawat terus kami di Pliko. Kita sama yang dood tayo beter. Ang ustaan terong kinesi at ayisen. Herak vijs. Hello sunita. Is niks meer te doen. Dan moet je kousen was, water was, geen slechte naam, je kop of te kunnen slaan. Van niks. Hier ga je man zo doen laat. Zo moet niet iemand geloven. At hemzelf geloven. Believe in yourself. Don't be a fool to follow fools. Wees een man. Je staat op een woord. Ik had nooit geweten dat wat ik toegepast heb aan het programma niet toch, ja.
Het getonai man, maar makan skarel. Man sa mukul ni kahamar fast as Suta mana bukharam kan doen, radio bukharam, acting bukharam. In de man het was hoe ik niet trong. Maar man het niet ergens te gaan vatten. Kop toe gaan vatten. Die gaven wat ze brengen geven. En op het tijd gebeurt het zo. Linda. 24 februari 2024. Zullen nooit vergeten. Maar samen aan de slams gaan brouw. Dus komt terug, habel Tom zei ja. Zo het gewoon van kilo's. Zo was het was bizar om te roken. In de episode toen je kunt het zien. Ze daar gebeurt het, ze daar gebeurt het, als het gaat doen. Dus we zitten in de rook. Die zijn mensen komen naar mij toe met hinderen. De vraag kunnen gewoon zien schieten, maar net ingestemd, ja. Zo, hij gevoel was hij daar weer van acting. Maar die specifieke dag. Moet ik voor die lijkt tegen wijzen doen wat te doen. En toen kwam hij gevoel terug aan mij. En ik begin mijn naam ook een nice. Kainze. En ik kreeg dat gevoel terug van acting. En kilo's. Ik begin met haar praat. Ik begin met droomzien. Wat ik kan berekenen leven. Mijn gaves, niet te voel. Vandaag geen honderdduizenden mensen. Dat ik die ken. Als ik vandaag moet zoveel mensen goed mee per dag tot op het kleinste poontje. Sommigen beklein over kilo's. Voor organized danger. Maar te wisselen. It's part of life. Ons geniet het. In kilo's, ik hoor dat kilo's is eigenlijk gebaseerd op dingen wat er gebeuren enzovoort. Ja, dat is hoe het gaat. En die kan het gemeenschap. Areas. Ons feitje. Hij denkt ons doen corruptie. Nee, ons niet corruptie. Ons doen het realiteit. Ons doen het in de passie. Hij verstaan het verkeerd. Die boodschap wat we uitsturen. Maar ze recht volgt. Ze gaan komen op die boodschap. Dat we iets voeren voor de jeugd en voor de gemeenschap. Ik weet, dat gaan bij je rokerij, schieterij. Maar dat is wat die kinders elke dag zien op de straat. Kinderen zien die goed, niet bij ons zitten. Verschillende plekken. Maar we lopen. Tanzania ze jaten, die muizen ze jaten. Die jongens die maar respect hebben, ze moeten voor je hekken van die scholen en roepelen. Dat enige ding. Zien ze. Maar voor kilo's. Ja. En onze producers zijn mij. Vanuit daar af dat ik was ik was organiseerd. Tainza. Als meer tayo. Ons kumaklein samen jaren genoeg. Toen samen hoe het gemaakt. Basta wisselen allemaal zo daar maar 10 gas je kunt krijgen. Toen zagelen. Maar dan zijn mensen al los op ons manier. Ons doen het niet om enemies te bomfooien te wezen. Ons staat het voor een passie. Ons rehabiliteren onze mindsets. Ons wil ook veranderen maken in de gemeenschap. Ons ook recht, onze fouten rechtstellen in de gemeenschap aan verkeerd te gaan. Ik wil niet zeggen, omdat ons ook kilo's maakt. Ik heb voor mijn target, je kan zeggen rijk man niet. Ons is rijk mensen. Ons is maar local. Maar ons wapen bid, onze followers staan ons bij keer te kunnen. Ons is die jongens jaloers te raken op elkaar, die andere kalets, is onze beeld. Dat is ons kalets, zijn tijd nou. Om te weten wie ons eigen is, onze cultuur. Ons elkaar bijstaan, niet in elkaar werken. Dat wil ik zeggen, kilo's achter die platen, goddeloos, altijd dingen. Spinnen zullen niet. Ons die tijd voor competitie. Ons doen het voor ons ervan. Dus ik altijd zeg ik wat organizers. Ik kan het niet naar het doen. Ik zeg dank je dat ze mee. Zij dagen die andere dingen mee wakker gemaakt tot Lolo. Dat is bij je wat kwaad raakt, bij je ja negatief voor boodschappen, ooit kan varen. Zij wat die kijken is het zij. Wat voor mij moet zeggen waar het verkeerd gaat man, dat ons kan werken dat. Maar onze beplanning is om voor allemaal iets te geven man, voor die jeugd. Middelslag 1 voor die oude mensen. Dus die tijd gaan.
Maar ons kan dit nie doen sonder ons